Vrachtauto's vond ik altijd al mooi en ja, en ook zijn gekke baas vond die dat ik mooi vond. Dus ja, 1 en 1 is 2 hè dan. Dit is misschien wel de mooiste vrachtwagen van Nederland. Onder een van de mannen striet de truck van Jelmer van het Jereveen in de oren 23 finalisten van die titel op het TT-circuit in Assen. Kroon op je werk een beetje, hè? Van dat je er wat moois van maken hebben en dat het dan ter oren ik waardeerd wordt. Wat is dit voor klep? Nou, hier is het, deze auto hebben we de versterkers die maken voor de audio in de auto, want er is niks meer origineel aan. Dus hebben ze een subwoofer achter de stoel zetten en hebben ze hier de versterkers in de plaats. Zitten er eigenlijk volle details verwerken in deze vrachtwagen? Ja, we hebben lijntjes al getrollen erin van de boetekant naar de binnenkant, tot de scharnier en dan gaat het zo weer terug naar deze kant en hier rint alles weer mooi terug. En alles is helemaal fotskeren, dus er verneemt helemaal geen verschil in de lak. Alles zit onder de blanke lak. En binnen dan de dingetjes die zo'n vrachtwagen van 8 naar 10 brengen? Nou ja, dat denk ik wel. Het zijn wel unieke dingetjes. Om extra kans te maken op de oefening worden er onderdelen opnieuw lakt, zodat ze extra glimmen. Nou, de laat luidt heeg bij deze, want je zit onderdelen bij die door een mooie strukverkiezing op Assen. Dus moet even eens best man. Ook het interieur van de vrachtwagen is helemaal aangepast. Ja, nou, hartstikke luxe en alles is bekleed met leer en stof. En ja, krijg ik het zo, hè? Mooie donkere kleur, is lekker rustig. Hoor stuur erin. Toen ik wel mooi iets van vroeger. Hierachter stond ook nog Don't Judge. Ja. Had dat nog speciale betekenis? Nee, dacht me zagen gewoon, vond ik wel leuk. Net oordelen, ja. Nou, ja. Komt nou in orentrucs, komt nou oren dingen voorbij. En dat stinkt van, goh, dit zoek Ja, ik je wel. zorgt stiekem wel wat ouder, de rest doet. En dan denk ik, oh, dat is wel leuk, of dat is leuk, of dat vind ik niks. En ieder zijn smaak. En sommige mensen vinden dit niks, deze kleur. En ik vind het wel lekker, want we zitten met fotwerk. Ik was met overal in de auto op sommige locaties. En dan binnen donkere kleuren toch wel fijn voor het skinmeidje. Weet dat het waar komt, dat truckchauffeurs toch vaak wel een speciale bon hebben met hun voertuig. Ja, je zet het de hele dag erin, hè. Dus ja, je moet het toch een beetje je eigen van meidje en wat thuis meidje. En dat, ja, daar komt het toch een beetje. Ja, je zit hier de hele dag. Ik bedoel, je stikt aan het in een lelijk huis zetten, nou. Dus je wil ook thuis een beetje knap zetten. Nou ja, dat is eerlijk zo. Als ik nog remen. Nee, dat is wat al. Meer idioter als dit hoeft het niet meer, denk ik. Ja, maar ze is nooit. Misschien de volgende. Dus hij is al. Ja, dit is wel oud, ja.